hand opa. Kan ik maar opa vragen waar heb je school lopen? Hoe is school lopen? Ja, enige tijd. Recht. Kan opa bij mij vertellen, hoe was opa zijn eerste dag bij die school? Hoe het op je gevoel? En wat onthou op je van de eerste dag? Nee, maar nou is dat ik van het platteland af, van die zwart afgekomen, jouw eerste school. Bij woningen, dat is een Bontero, moderne hoerschool. Niks vrienden gekend. Ik was zo zenuwachtig. Net om te denken wat de toekomst voor mij en nou. Dat is iets heel vreemds voor mij geweest. Vreemde omgeving, vreemde atmosfeer, mensen kennen mij, ik ken niks van die mensen. Van die kinderen dat samen misschien op de laarschool geweest is, dat oorgaan samen met mij naar de hoerschool toe. Geen persoon, niet één. Zo ik had daar gezet. Baie verbouwereerd, baie zenuwachtig. Hij was mijn eerste dag op school. En ik heb toen begonnen vrienden maken. De eerste pauze. Maar die hele eerste dag, ik heb voor ons de rooster gegeven, onze periodes. Wat de vakken, ons secretaire kreeg. Enzovoorts. Oké, zeg zo. Oké, nou kan u mij verduidelijken hoe die klaskamers van binnen gelijk zo is. Bijvoorbeeld naar die borden en die banken enzovoorts. Ja, van zo'n gewone zwart bord. Met wat kreeg je nog een leek gekregen en wat kreeg die chalks en leek. Uit zo'n hele gang. Maar schoon en netjes. Ja, elke persoon. Twee banken, dat was twee banken. Twee personen per bank. Oké. Ja, en daar zeiden dat jullie eerste dag, toen begonnen de boeken uitdelen ook. En het boeken uitgedeeld. Allerhande boeken, die harde omslagboeken, alles wat we benodigen. Binnen, uit weer. Ons heeft gekregen, onze instrumenten, blokje passer, en die genadeboog, alles heeft ons gekregen in school. Oké, recht zo. Kan ik me vertellen, hoe heeft u naar die school gegaan? Hoe heeft u, voor wat de transportatie heeft u van gebruik gemaakt? Ach, we zijn gelopen zijn, het was omtrent de halve kilometer van ons huis af. Dat is nog stappen naar de school. Oké, is recht zo. Recht. Zo, wat er vakken of onderwijzers heeft u die meeste geniet? Afrikaans. Ik kan onthouden. Want op een moeilijkse Afrikaans. Afrikaanse manier. Ik ben zo geïnspireerd. Uitgekomen van de Kroeman af. En met schreeuwer Afrikaans gepraat. En met niks nonsens geteld van niemand. Hij heeft net geconcentreerd op zijn vak. En hij wordt het beste uit elke student. En hij was gemotiveerd. Hij is zo ver gegaan in mijn geval. Om op nawegen naar mij toe te komen. Om van mijn tante waren geluceerd. Bij zij ze geluceerd. Om van haar te komen vertellen hoe een voorbeeldige student is. En hoe alle mij kans genomen van mijn werk, schoolwerk te leren. En hij potentiaal gezien in mij. Oké, recht zo. Was daar enige strenge regels of discipline wat u kan onthouden? Ja. Ons kon geen omstandigheden die schoolperceel verlaten. Pauzes, zoals ingegaan het in de ogen al mag. Dan komen ze niet weer dit school vandaan. Oké, recht zo. Oké, nou, hoe heb jullie pauzes of sport gelijk in daardie tijd? Ons het een groot sportveld gehad op het schoolperceel. Wat ons verhaal aan dat het dicteert. En het was alles gaat wat benodigd wordt.
die baan wat ons gehad het. En daar is ons geoefen. Ons het alles gehad wat nodig gehad het. En dan die skole, de interskole, het ons gehou op Athlone Stadion. Sê baie dankie vir die tyd. Baie dankie vir die tyd.